kunnen vieren. Ja, we zijn nog zo'n 10 minuten terug. Hier is met een klein ergens. En dan moet ik hem bij. En was het leuk? Ging het goed? Ja? Mooi. Ik zie allemaal mooie medailles. Volgens mij is dat het gedaan, hè? Twee minuten op jongens voor de start. 2 minutes before the start. Of nog 2 minuten voor het départ. Tot 1 minuut voor de start, heren. 1 minute before the start. Ook nog 1 minuut voor het départ. En ze zijn eraan begonnen met het nodige applaus onderweg. De mannen van Topsport Vlaanderen. Met veel plezier op het startpodium uit. De jongens van de ploeg. Binnen iets minder dan 4 minuten vanaf nu. En met Wesley Kleider. Bij rond tot oranje peloton is op dit ogenblik de best geplaatste renner in het algemeen klassement. Berde de Vries staat op 59 seconden van Peter Sagan. Minder dan 2 minuten voor de start. A bit less than 2 minutes before the start. Jesper Asselman, Berde de Vries, Raymond en Wesley Kleider, Nick van der Blijken, Sjoerd van Ginneke, Brian van Goedem, Pieter Wening. Geeft deze jongens ook een mentaal duwtje. En laat u horen, ze zijn er aan de gouden succes jongens. Ze staan van rond tot oranje peloton. Het is nog wel 10 minuten voor de départ. It is 6 minutes to go before the start of the next team. In Katowice. Op de 5e competitie. Miele Meyer Klasse. Staan we dit op. Voor de Franse ploeg Katowice. Segafredo. Tontoledan met Stijn de Volder. Deze Nikkeltoer in deze groep 1 door nog kwijtgespeeld. Zijn helaas Eugenio Alapaci van de ploeg Trek Segafredo. Gregory Das Marco. En ze zijn er al begonnen met
start van top. Veel succes, goed guys. De start hebben we net gehad. Allemaal op plek 7. Next team invited on the start. Rompot-vakantie, zo oranje peloton komt binnen in 25.02 en dat is de vijfde tijd. Bij Berend Thomas en Danny van Poppel. 7 mannen hier sterk en huppakee doen het in 24.49, vierde plaats. En 4 minuten 40 seconden. Place at this moment, Cofidis. Jens de Busser, Lijsbak en Tim. Snelle tijd worden, dat gaat een snelle tijd worden. Dat gaat een nieuwe beste tijd opleveren. Trek Sega, Fredo! Uno! 24 minutes, 23 secondes, 24 minutes and 23 seconds. This moment on the first place. Dan kijken naar de mannen, daar komen 23-44 en dat is goed voor de tweede plaats, dames en heren. Dan, à ce moment, 23 minuten 44 seconden, 23 minutes and 44 seconds. Daar komen de mannen van Jan Cycling en 23-37, allerbeste tijd, Meijerton, à ce moment, Jan Cycling. Ja, een groene 24-37 is een haalbare kaart. Daar gaan ze onder. Om niet te winnen 22-59. Daar komen de mannen van de tijd. Jawel! Prima! Chapeau! 23-17. Dat zijn de krachten. 3 minuten en 45 seconds. Hier in de kruidmarkeer. En dat is de 8e plaats. Of er niet, Ruud gaat cadeautjes gaan delen en dat gebeurt ook weer in de heer. Een bigheid voor je team! En dan voor de nieuwe leider, Mohamed Bouwer! De Sagabla! Leider in het tweede klassement, onze man, dames en heren, van de nationale loterij in de landweer, de Blue Dream. Zie je dat? Of dit uit de